alleen, ja. Ja, maar dan moet ik met de vlaag. Ik kan niet met de vlaag op een hand gaan. Hè. Ja, je hebt zo goed de hand opgegeten. Nee, dank je. En we doen het eigenlijk om de Lu te bedanken. Dan Ja, hadden we dan nog zeggen. En vervolgens ook eigenlijk of we nog gaat voor ze kunnen betekenen. In de zin van, ik heb nog programma's maken waarvan je zegt van ja, dat zou ik graag zien. Natuurprogramma's. Ja? Ja. Zoals Limburgs Land bijvoorbeeld. Juist, zoiets. Dat vind ik geweldig. En, waarom sprak je het plat? Ik spreek toch platmiddag? Sprak nu plat. Maar op de televisie is het heel veel Hollands. Als je een mens met plat aanspreekt, spreek je ook plat terug. En dat vind ik helemaal op de televisie een minpunt. Heb je ook het idee dat Lu gaat beter uit hun woord komen in het plat? Dat ze gaat opener, gaat authentieker zijn? Dat ook. Zeer zeker. Ja. Het gaat vlotter. Maar goed, er zijn natuurlijk ook veel Limburgers die gaan geen plat. Wat moet we dan met dan? Nou, dan moeten ze het plat verstaan bekend iedereen. Nou, dat is een goede les, mevrouw. Want als spreken ze ook het Nederlands. Ik versta het wel, zeggen ze, maar ik spreek het niet. Gelijk hebben ze, want dan gaan ze het maken ervan wat nergens op staat. Oké, nog van het met. Altijd vrolijk om te werken. Bedankt, hè. Goeiedag. Zal ik je me verder op leggen? Want je kijkt vaker wel naar alleen. Alleen iedere dag, 's morgens en 's avonds. Ja? En vooral het 's avonds tegen nooit eten en zo, zuurstoffen. Dan doe ik om 5:30 een nieuws kijken van alleen. En ook van de ganse week soms. Hè. Ja. Wie? En vooral nu die jongens van de radio die even op de televisie. Wat vind je daarvan? 's morgens vroeg. Zo vroeg kan ik hem nog niet op. Met 's avonds en altijd voor het weer. En voor de verenigingen en alles wat. Schuttenfeesten en alles wat. Maar natuurlijk vandaag het Zuid-Limburgse Federatiefeest. Dus dan kom je ook nog trekken. Is gisteren geweest, hè? Ja. Je kunt vandaag weer erop, hè? Ja. Ik weet het allemaal wel. Fantastisch. Dat is Wie is het met de longen? niet zo goed. Nee? Daarom komt van de fysiotherapie nu. Ja. Allee, voorzichtig. Hartstikke bedankt in ieder geval. Oh, dan moet je snel de gelukkig bergen af. Allee, goed bedankt. Alsjeblieft, voor u. Oh, ik heb nog gelegen. Voor bedanken eigenlijk de luisteraars en de kijkers van L1. Ja. Dus ja, pak er geen. Ook eventueel voor de gasten. Ja. Wil je een stukje vla, mevrouw? Nee? Dat is echt vreugd voor jou. Ja, kinderen. Maar en mijn vraag is ook, ja, kijk je wel eens naar L1? Ja? Ja. Altijd. Wat waardeert je het meeste bij ons? Ja, dat is allemaal leuk en spontaan, hè. Wat kijk je vooral? Of luistert je? Alles. Alles. Sport, alles. Nieuws, alles kijk ik. Dat is fijn. En is nog gaat waarvan je zegt van, ja, door zou je meer aandacht aan moeten besteden? Nee, dat is goed zo. Ja, prima. Of nog een presentator waarvan je zegt van, ja, dat is de houdbaarheidsdatum al van verdwenen. Ja, je weet zo wat het is. Ik ken ze niet allemaal met naam, hè. Snap ze? Nee, dat is prima zo. Ja? Ja. Oké. En voor wie nog even voor je betekenen? Angst aan de vla? Nee. Allee, daar geef ik de vla met. Goed, hartstikke bedankt. Bedankt. Zo'n dag. Goeie, zo'n dag vandaag. Dankjewel voor kijken en luisteren. En we zijn net op tijd. Je gaat op reis of niet? Ja, we vertrekken nu naar Zeeland op vakantie. En voor hoe lang? Voor 5 dagjes maar. Mijn ouders zijn daar aan het kamperen en ik ga met mijn broer naar mijn ouders toe. En dan even 5 dagjes uitwaaien aan zee. En dan vragen wij ons natuurlijk af, kijk je of luister je ook nog L1 in Zeeland of krijg je dat niet meer mee? Nou, in Zeeland weet ik niet. Er zijn volgens mij de hele dag heel druk op het strand, maar normaal gesproken wel. Ja. En we maken eigenlijk de ronde nu om kijkers en luisteraars een beetje te bedanken. Er zijn er nog dingetjes, want daar leren we wel het meeste van, waarvan je vindt van goed, daar zouden jullie wat meer aandacht aan moeten besteden. Of dat kunnen jullie beter doen? Oh, dan moet ik even bedenken. Nee, ik heb niet iets wat ik dan heel erg mis. Nee? En wat kijk je veel? Wat waardeer je het meeste? Nou ja, vanuit het vak van mijn partner ben ik heel erg geïnteresseerd in alles wat er in de omgeving gebeurt. Wat de geschiedenis van de omgeving ook is. Wat er daarin aan ontdekkingen worden gedaan en ontwikkelingen in zijn. Nou, dat vind ik voldoende terug in jullie programma's. Ik luister naar alleen, joh. Iedere dag. Joh. Wat vind je ervan? Ik vind het best wel prima in orde. Ja, ik vind juist, dat is mijn mening dan, weinig Limburgse muziek. Dat mogen ze ook het extra mogen. Dat heb jij mogen. Speelt je zelf ook?
Je speelt er zelf ook muziek? Nee, ik speel zelf geen muziek. Nee. En nog andere dingen op het moment voor je nog van dienst kunnen zijn? Nee, voor de rest vind ik het best wel prima zo. En het nuts? Nu het zat geet. Goed jongens, goede reis! Dankjewel. Komt Het is- helemaal goed. Hoi!